De slak door middel van twee touwtjes van start naar finish loodsen. Eenmaal de slak gestart, zal zijn neusje oplichten. Doof het ledje tijdens het spel, krijg je de score die eronder staat. Je mag 3 keer spelen. Doe een beetje lijm in de gaatjes van de speelplank en klop daarin de 2 drevels. Doe een klein lijntje houtlijm over de volledige lengte van het driehoekje met de 2 gaatjes. Duw dit driehoekje over de 2 drevels van het speelveld. Zorg ervoor dat het mooi aansluit aan de onderkant van het speelveld. Schroef nu de spaanplaatsschroef door het speelveld naar het driehoekje. Werk je werkstuk indien nodig af met een beetje schuurpapier. Markeer de afstand 10 x 10 mm met een fijn stiftje. Doe dit voor de 4 hoeken. Neem een els en klop met een hamer een gaatje op de kruisingen. Neem het plooiblokje en schuif het met de diepste gleuf over de lip. Plooi dit 90 graden. Draai het plooiblokje om en schuif het met de ondiepe gleuf over de lip en plooi dit ook 90 graden. Vernevel met water het aluminium oppervlak. Maak de sticker los langs de kant van start. Leg hem mooi op de aluminiumplaat en positioneer hem langs de kant van start. Door het water zal men de sticker nog kunnen corrigeren. Eenmaal de sticker op de juiste plaats, kan men door middel van een kaartje de overtollige vloeistof wegduwen.
Maak het speelveld droog. Prik met een els door de sticker om de gaatjes beter te zien. Leg de metalen plaat op het houten speelveld en leg deze op een steun. Sla met een hamer 4 gaatjes door de sticker van het metaal, zodat de vijstjes in het hout beter zullen aandraaien. Draai de 2 oogvijstjes bovenaan vast. Let op, deze zullen op het einde verticaal staan. Schroef de 2 metaalschroefjes onderaan vast. Leg het slakje met de gaten langs boven. Neem het ledje en knip ongeveer 8 mm van het kortste beentje af. Plooi beide beentjes 90 graden langs dezelfde kant. Leg het langste beentje in de rechtergleuf, naar batterij. Neem het touw en knip het in 2 gelijke stukken. Ongeveer 2 x 50 cm. Maak aan beide touwen een knoopje dat nog open staat. Duw de schroef door het gaatje. Let op, het beentje van de led moet onder de schroef. Draai het slakje om en leg 1 knoopje rond het vijstje. Let op, houd het vijstje vast. Neem nu een dopmoer en draai deze op het vijstje. Span het touwtje aan. Neem de universele tang en houd de dopmoer vast. Schroef met de schroevendraaier het vijstje vast. Neem het draadje van 4 cm en draai het kort gestripte gedeelte rond het schroefje. Duw het vijstje in het gaatje. Zorg zeker dat de isolatie van de schroefdraad tot midden de batterij loopt. Dit om kortsluiting te voorkomen. Span het touwtje aan en zet het vijstje met de dopmoer vast.
Bevestig het derde schroefje onderaan en draai het bolmoertje vast. Rol het resterende gestripte draadje op een bolletje en leg dit op de batterij. Leg de batterij met de blinkende kant naar onderen. Test nu eerst of het lampje brandt. Hou je vinger met het draadje op de batterij en hou de twee bolvijsjes op een metalen voorwerp. Als het lampje brandt, is alles in orde. Nu kan je de sticker erop plakken. Gebruik zijn neusje als referentie. Breng nu de twee draadjes elk door zijn vijsje en knoop deze vast aan een houten kraaltje. Zo, het werken zit erop. Veel speelplezier!